Irene Wust, welke zilveren medaille vind je nou eigenlijk mooier? Ja, die van de 1000 denk ik. Ja, hier is echt volle meer verwachten. Is dit dan een hele soere medaille eigenlijk? Ja, wel een beetje. Ik had graag goud willen winnen. Alleen ja, Jorien was vandaag gewoon duidelijk beter. En daar moet ik hem bij mij neerleggen. Dus op waarde geklopt deed dat. Ja, verbaast het je eigenlijk hoe goed Jorien Temors hier weer? Nee, want dat heeft ze al wel vaker laten zien. Dus nee, ja, terecht kampioen vandaag. Ja, misschien is het trekking in. Nee, dat zeker niet. Hey, dan toch nog wat afstand. Wat kiest er eigenlijk op die 4 kilometer? En dan ga ik voor medaille. En ik vind een ploegachtervolging moeten we winnen. Dus nog twee mooie kansen. Ja, is het een beetje chagrijnig of? Nou ja, natuurlijk, het is niet leuk om te verliezen. En uiteindelijk zal ik hier wel van gaan genieten. Hoort erbij, maar op dit moment is het nog even zuur. Marit Leenstra, vierde worden, dat is eigenlijk een beetje de meest vervelende plak dat er is. Is die emoties een beetje onder controle houden op de stuit? Nou, ik ben het er net mee eens dat vierde de meest vervelende plak is. De meest vervelende plak is laatste volgens mij. Dus dan is vierde zo slecht nog net. En, ja, ik hier graag op het podium staan. Maar ja, dan moest Huda rieden en ja, ik heb mijn best in en ik ben er goed hut inknald. 2 hele goede rondes rijden en dan, ja, dan op het laatste wie ik net goed genoeg, ik kon het net volhouden. En dan ja, doet Joren het wel en dan ben die beter. Ja. Ja, was het dat het verval in die laatste ronde dan toch nog nekt had? Ja, dat we echt visten voor verval. Je is er al bang voor, hè, van tevoren? Ja, ik kon gewoon het meer. Ik wist, ja, laat ze mijn zwakke punten en dan moet ik proberen in het begin zoveel mogelijk te pakken. Maar ja, ik mag net zo veel als dit op het eind. En ja, ik weet gewoon net goed nog. Ja, dat is het. Nee, dan haast wel nog heel lang het tweede plak in zicht. Pas in die laatste rit die teamgenoot Lotte van Beek die daar voorbij riet. Wie er nog heel lang die hoop? Nee, eigenlijk niet. Ik wist dat hij in 56 en net genoeg was zo voor het podium. Ik wist dat Irene en Lotte er ondertussen ging. Maar ja, natuurlijk tot het laatste moment denk ik nog van wie biedt. Die worden zenuwen en hij is het net. Maar nou ja, eigenlijk wist ik dat hij net genoeg was. Ja, maar toch de ene en de oren die jekken wel aan. Ja, maar ja, ik zou Lotte van Beek is ik. Ja, en iedereen wist Lotte van Beek, die kent dat normaal gesproken wordt. Dus ja, ik ging eigenlijk net toch niet genoeg was. Nee. Nou ja, als 2 keer een Olympisch diploma, staat hij dat nog wat? Ja, nou ja, het is beter dan niks. Dat ik zei, ik is beter een diploma halen dan niks. Ik is beter vierde wijs dan laatste. Dus ja, zo is het. En nou nog de vervolging natuurlijk. Ja, nou de opstellingen nog net bekend maken. Dus dat zal we binnenkort wat hier krijgen en ik hoop dat ik daarbij ben. Is het van u? Ja, volgens mij ben ik goed genoeg voor de achtervolging. Dus ik denk dat ik erbij zit, maar dat is gewoon de bondscoach en ja, nou ja, wat zat we hier? Kop omheen. Ja, op naar Pyongyang, of hoe heet dat hè? Nou, eerst die heeft de volgende nog even. Oh ja, eerst dat nog even. Maar dan individueel naar Fjouwerie weer voor Utrecht.